jongens. Heel leukje. Kom eens. Ja, kom eens. Ja. Hey, zeg maar zo. Ja. Dit is dus Hoesbaar. Die vreet alles op wat we net met eten. Ik doe de macaroni's, wat vlees, kretsie. En zie je hier gewoon die bloot hier. Nou ja, dat ze zei van nou hak ik mee op. Zie je deze Emma? Kom eens. Kom zo aan de kantje. Emma die is pony van mijn dochter. Zie je deze. Want eigenlijk ben ze voor Emma dat ze net ellendig is. Mijn hensjes, dat ben mijn vleeshen die daarheen. En eigenlijk ben ik Christen, maar dat weet ze nog net. Is alles wat je hier bij Joost zit voor het vlees? Nou, dat skiert mijn pony net. Maar voor de rest wel. Ja. Hier is dus Famke. De wolbaar. Wat een bijzonder beest. Ja, dit is het hè. En deze die had nog verleden week vreten 6 jongen eruit smitten. Aha. Ja, ze kreeg nou wat meer biks. Want die... En jou altijd massage aan jouw baard? Ja, ja, vaak wel. Ja, vaak zit ik er ook nog bij. Maar dat is echt een heel mooi stukje vlees wat er aankomt. Maar het is daar wel voor jou om te doen. Het gaat om het vlees. Het gaat om het vlees. Maar ja, ik heb nou net het vermogen om 20 Mercedes te kopen, ja? Dus dat kost echt wat, ja? Zie, dit is... Oh, zie. Nou denkt men van ja, nou gebeuren de dingen. Maar we even zien. Mij dat Famke. Mij ik wel even doen. Ja, kom maar. Zet er even heen. Hey. Mij ik wel even naar de jonkies staf van die. En zo huppel je rond door het hak heen. En het snuft al en het zit op de graven, dus dat is echt wel grappig. Maar je bent altijd wel boerenwest dan? Nee, ik kom een hele horen tak, jongen. Ik kom uit de verzekeringen. Van de verzekering naar je wolbaar? Ja. Het is, Hoe komt dat zo? ja, omstandigheden, laten we het daarop houden. Een tiertje ziek geweest. En dan had je om mij te denken, hè. Ik ben altijd wel een griente, man. En we hadden wel wat beestjes. En dan, maar dan ben je ziek. En dan zit de klok even stil. En dan had je het van, wat wil ik nog? Nou ben 46, zo'n 40 weken, toen denk ik, ja, wat wil ik nog? Een burn-out, die zette mijn klokje even stil. Ja. En dan in de assurantie moest ik gewoon constant leren en de kapper bij haar mij adviesgesprekken. Dat woon net. Zet mijn kwartier achter de computer. En dan kun je een bak koffie halen. Dus dat werkt het net. Dus ik kan me net lang concentreren. En mijn tuin bij mijn therapeut. Nou, daar ben we er doorheen gegaan. Maar het is nou, Woordbaar is nou geen hobby meer, maar nou een uitdaging. Nou, zo. Ja. Ja. Zo, dan komt het fijne stafje eruit. Zo. Hey. Je hebt wel werk hier. Ja, zo het werk. Maar mijn hand moet gaan. Ja. Wij hebben zelf de dahlia's nou staan, want ja, je hebt hier net genoeg rond. Nee, ja, daar staat een peer nog bij de waskerij en daar op het hoekje nog een peer. En bij het zwembad, nou, dat staat 400. Nou, ik ben er altijd aan de gang.
Toen kwam ik uit het zwembad en er weer een paar man. Och, wat genieten wij van jouw bloemen. Ja. Dit is jouw hoeken. Ja. Ja. Nou, Maar ik weet hoe oud jou bent, hè? 96. Ben je hier nou wel elke dag? Alle dagen. En daarmee is altijd zo mooi. Kom maar mee. Ja. Hé, wat? Hé? Het is al mooi. Zo, die tegels heb ik daar ook daar lijnt. Dat heb ik al hier maken. Oh, het dak. Maar dat is mijn werk, al hier. Ze hebben je maar een beste naar jou. Nou, ze kunnen je net missen. En Kikstra, verzinnen jou er nou nog wat mee? Gratis zwemmen. Ja. 3 keer in de week. 1 kilometer soms. Deze de toren is 1 kilometer, is nou 50, 500. Ja. Die tegels heb ik er al gelijnd. Ja. Oh, hier is nog een hoeken. Ja, daar is het. Nou, ja. Mooi.